Een hoogtepunt in de animatiefilm Robin Hood van Walt Disney is natuurlijk het toernooi waar Robin Hood verkleed als een ooievaar laat zien dat hij de beste schutter is. De film gaat over de nobele outcast Robin die zich verzet tegen Prins John, oftewel de Phony King of England. Een klassieke Disney film waarin de makers eerder materiaal recyclden. Zo werd de choreografie van hele scènes uit Sneeuwwitje, De Aristocatten en Jungle Book schaamteloos gekopieerd. Maar wat veel mensen waarschijnlijk niet weten is dat de studio van Walt Disney in eerste instantie het plan had om de Middel-Nederlandse klassieker Reinaert de Vos te verfilmen. Deze middeleeuwse tekst rondom een vos, in principe een sadistische slechterik die iedereen te slim af is, werd uiteindelijk iets te ingewikkeld bevonden door opperhoofd Walt Disney. En ergens is het misschien wel logisch dat er geen kinderfilm werd gemaakt van dit verhaal met afgerukte ledematen, blindgepiste kindertjes, een onthoofd konijn en de pijnlijke ballen van de pastoor. Maar de tekeningen voor de dieren waren al gemaakt en werden dus vervolgens gebruikt voor de animatiefilm Robin Hood, met dus een Nederlands literair tintje. En zoals al aangekondigd in de vorige video, ga ik in deze video op zoek naar Nederlandse varianten op de legende van Robin Hood. Robin Hood kun je zien als de archetype van de buitenstaander die het volk op heldhaftige wijze helpt tegen de uitbuiting en de onderdrukking van de koning. Het is een soortnaam geworden voor de sociale bandiet die je in vele culturen ziet terugkomen. Denk bijvoorbeeld aan Zorro in Amerika, aan Cartouche in Frankrijk en aan Fra Diavola in Italië. Het is opvallend dat al deze fictieve personages bijna altijd terug te voeren zijn op bestaande personen, mensen die echt hebben geleefd, althans volgens de oude bronnen. En zo ook Robin Hood. In zijn vermakelijke boek Macbeth heeft echt geleefd beschrijft Pieter Steins hoe hij de historische omgeving van Robin Hood verkent. Van Nottingham naar Locksley en natuurlijk Sherwood Forest. Al in oude bronnen wordt beschreven hoe Robin van Locksley in de 12e eeuw de autoriteiten bevocht met zijn mannenclub The Merry Men en daarbij het volk probeerde te beschermen. En deze historische Robin Hood was algemeen gangbaar totdat in 2009 historicus Julian Luxford zijn bevindingen publiceerde bij een middeleeuws handschrift waarin staat beschreven dat een vogel vrij verklaarde, een zekere Robin Hood, rond 1295 de omgeving van Sherwood teisterde met rooftochten. En dat is precies wat je bij meerdere Robin Hood figuren ziet gebeuren. Oorspronkelijk zijn het bandieten, althans zo staat het in de historische documenten, maar in de literatuur worden ze geromantiseerd tot strijders van de goede zaak. Een treffend Nederlandstalig voorbeeld uit de 18e eeuw is de Vlaamse Jan de Lichte, geboren in Velsen. Hij groeide uit van een simpele dief tot een beruchte bendeleider van een bende die opereerde in het gebied rondom Aalst, waarbij koetsen van welgestelde mensen werden overvallen. Op 25-jarige leeftijd werd hij opgepakt door de Fransen en op de grote markt van Aalst werd hij geëxecuteerd samen met enkele van zijn kompanen. Het laagje Robin Hood is onder andere in de jaren 50 aangebracht door schrijver Louis Paul Boon in zijn boek De Bende van Jan de Lichte. Oorspronkelijk verschenen als feuilleton en later uitgebracht als een zogeheten bandietenroman. Zijn Jan de Lichte is een revolutionair die de paria's uit de streek bij elkaar brengt met zijn idealen van vrijheid en rechtvaardigheid. Boon maakt van hem een voorbode van de Franse revolutie. De schrijver heeft in interviews aangegeven dat hij een echt ouderwets volksverhaal wilde schrijven, gebaseerd op enkele volksboeken die hij zelf heeft gelezen over deze bandiet, zoals Jan de Lichte en zijn zwarte roversbende van H. van Horenbeek. Enigszins vergelijkbaar met historische romans uit de 19e eeuw, begint elk hoofdstuk met een bericht aan de lezer. Daarmee dwingt de schrijver de lezer nadrukkelijk de kant van de verteller en van Jan de Lichte te kiezen, met opvallende zinnen in de wij-vorm. En dan een weinig later, of is het reeds uren later, horen wij verwarde geruchten. De sympathie van de verteller gaat duidelijk uit naar de struikrovers van Jan de Lichte, die een organisatie opzetten op basis van rechtvaardigheid, solidariteit en altruïsme. Ik vraag u om vanaf dit ogenblik niet alleen meer voor uzelf, maar ook een beetje voor de bende te leven. Dat is het wat ik bedoel met alles voor ene, ene voor allen. De bende groeit en groeit tot een organisatie die ten onder gaat door de menselijke natuur. De bende valt uiteen omdat bendeleden steeds meer voor zichzelf willen en niet meer willen delen. En uiteindelijk wordt Jan de Lichte opgepakt en krijgt hij de doodstraf. Het boek van Louis Paul Boon bevat duidelijke elementen uit de Robin Hood-legende. Er is niet alleen sympathie voor de crimineel, maar er is ook een ontsnapping, een vermomming en een romance aanwezig. En waar Robin Hood werd opgejaagd door de sheriff van Nottingham, daar wordt Jan de Lichte gezocht door Barou, het hoofd van de Franse politie. De bende van Jan
Jan de Lichten kreeg een vervolg met het boek De Zoon van Jan de Lichten. 2 jaar geleden startte Omroep VTM met het opnemen van een televisieserie gebaseerd op het eerste boek. En deze zal, als het goed is, dit jaar op tv verschijnen. Van Vlaanderen gaan we naar Amsterdam, naar Sjako, een dief en een bendeleider. Zijn bende verschanste zich in het fort van Sjako aan de Lijnbaansgracht. Geboren in Hamburg in 1690 als Jacob Frederik Müller, maakte Sjako al snel naam in de Amsterdamse onderwereld. En hij was berucht omdat hij zelf zijn inbrekersgereedschap maakte. In het Amsterdamse Historisch Museum kun je dit gereedschap nog vinden. Een koevoet, een pikhouwwiel met een alarmfluitje en een uitschuifbare ladder. De Amsterdamse schrijver Justus van Maurik heeft in zijn boek Toen ik nog jong was, uit 1887, verschillende verhalen vanuit zijn jeugd opgeschreven, waaronder de legende van Sjako. Een moordenaar en een dief, maar wel eentje met een goed hart. Al dus een oude man die dat weer van zijn grootvader had gehoord. De Sjako zogezegd een edelaardig mens was die alleen van de rijkdom grapte. Had hij dan zijn slag geslagen en zat hij dik in de centen, dan gaf hij de riaal van weg. Zo had hij er eens bij een heer van de Keizersgracht die zijn koetsier had weggejaagd om een kleinigheid, alle tafelzilver en het geld uit de secretaire gehaald en de koetsier er netjes van in de gedoe gezet. Ja, zo was hij. Jammer dat ze hem later toch hebben gepakt, want hij was niet kwaad voor zijn even naaste als hij in de penarie zat. Dus ook hier hebben we te maken met een schurk die ditmaal niet vanuit de bossen, maar vanuit de stad, politie en justitie een zekere tijd te slim af was en die zijn vergaarde rijkdom graag deelde met zijn omgeving. Net als Jan de Lichten werd Sjako opgepakt. Hij was toen 28. Hij werd geradbraakt op de Nieuwmarkt en tenslotte werd zijn lichaam op een rad en zijn hoofd op een stok op het galgenveld opgesteld totdat het zou verteren. Een ander element dat Maurik noemt en dat typisch bij een legende hoort, is dat er in de grond waar het gebouw van Sjako stond nog een schat verborgen zou liggen. De tijden van een verbouwing waar Maurik over spreekt is er driftig gezocht, maar niets gevonden. Iets vergelijkbaars vinden we iets noordelijker, in Hoorn, bij de legende van Platte Thijs, ook wel Pater Thijs genoemd. Ook dit is weer zo'n man die stal van de rijken en de opbrengst verdeelde onder de armen. De bijnaam Platte Thijs zou hij gekregen hebben toen zijn neus werd afgehakt terwijl hij werd opgepakt. Zie ook deze steen, die volgens de overlevering ter nagedachtenis in de gevangenismuur werd gemetseld waar hij gevangen had gezeten. En de steen ligt nu in de tuin van het Westfries Museum. Ook deze 16e-eeuwse rover zou een schat hebben verborgen in de grond van een oude boerderij. En de legende bevat magische elementen. Zo zou op diezelfde boerderij nog steeds de geest van Platte Thijs rondwaren. En tijdens zijn leven werd er gezegd dat hij een pact met de duivel had. Zo kon een man uren niet bewegen nadat hij iets te brutaal was geweest tegen de schurk. In de literatuur moeten we doen met een jeugdboek van André Nuyens uit 2010. Alhoewel er in de kranten uit de jaren 30 ook wel melding wordt gemaakt van kluchten, toneelstukken rondom dit personage. De bekendste legende van een Nederlandse Robin Hood is misschien niet een persoon, maar eerder een groep. En de meeste mensen zullen deze groep kennen door de Efteling of door Suske en Wiske. Ik heb het natuurlijk over de bokkenrijders. Een roversbende uit de 18e eeuw die nogal meedogenloos en moorddadig was. Met mannen die op bokken door de lucht vlogen, wat het bewijs was dat ze een pact met de duivel hadden. En zo ontstond er een soort heksenjacht, want tijdens de 18e eeuw werden er vele mensen vervolgd en op gruwelijke wijze gemarteld. Je zou kunnen zeggen dat er sprake is van veel roven, maar weinig Robin Hood. Toch heeft de legende door alle teksten die inmiddels zijn verschenen wel een sympathiek sausje gekregen. Zoals bijvoorbeeld in de televisieserie De Legende van de Bokkenrijders. Bokkenrijders, dat zijn misdadigers. Het zijn duivels, maar ze brengen tenminste hoop. En ook hier moeten we het hebben van de kinder- en jeugdliteratuur met boeken van Ton van Reen. Het luisterboek Bokrokker van Hans Kerkhoff en afgelopen jaar verscheen nog Broederschap van de Bok van Reggie Nauws. Sympathie hebben voor een schurk is een vreemd iets wat we niet alleen in legendes terugzien, maar ook in interviews. Denk aan AGM, de meesterkraker. Of het verbijsterende interview met Willem Holleder bij College Tour. Alhoewel de boeken van zijn zus het sympathieke randje inmiddels wel hebben opgeheven. Tegenwoordig ben je een Robin Hood als je het opneemt tegen de gevestigde orde of tegen grote bedrijven. Kranten spreken over moderne Robin Hoods die strijden tegen sjoemelende banken. Een politieke partij als de SP noemt zichzelf een Robin Hood omdat ze extra belasting willen voor de rijken en meer geld voor de armen. Of Kanye West die zichzelf de Robin Hood van de mode-industrie noemt. Iets met betaalbare kleding voor de massa. Of zou die bedoelen dat hij voortaan maillots gaat dragen? Ik denk het niet.